Het is donderdag 3 april, de dag dat PvdA Jan Vos wil dat koning Willem-Alexander 6 ton salaris inlevert. Het is juist ook de dag dat Cambuur maatregels onkundigt tegen de railskoppers van Tiesje. En in Bient praten we juist over nijbouw in oude stijl. Goeien en welkom bij Bient, het magazine van Omroep Friesland. Aanstonds week besjen hoe het is met de bewenners van de beverhokken in Sruisterveen. Want ze willen net voort, maar hoe lang kan zij daar het verzet nog volhouden? De groepje wordt steeds lutser. Nou, en dat is de opzet van de Menningstichting. Wie had toch de langste adem? Dus. Het wie te gek van worden, dat zei het Cambuur-trainer Dwight Lodewegers van de middag op de passenconferentie. Oude Tiesje bestwarmen aan 30 Cambuur-supporters het stadion. Ze bent net eens bij de oergang van Lodewegers naar de eeuwige rivaal Sportclub Heerenveen. Het wie voor Dwight Lodewegers in elk geval reden om direct op te stappen. Lodewegers reageert juist voor het eerst op alle commotie rondom zijn persoon. Wiels de spielersgroep boeten onder trainen is, bin cameraploegen binnen droktwanden maar de taarriedings van de passenconferentie. Want een trainer die het voortjagen is door een groepje supporters is vroot nijs. Om 11:00 komt het Cambuurbestuur binnen. Voorzitter Ipe Smit voorop en daarachter technisch directeur Gerard van den Belt. En even later de haatrolspeler zelfs, Dwight Lodewegers. Ik kreeg de kans als trainer op een nieuwe uitdaging. Ik verbreek geen contract, ik laat niemand in de steek, ik heb niks illegaals gedaan. Ik vond het een mooie uitdaging. Ik vind het wel jammer, ik vind het heel erg jammer dat het zo afgelopen is. Maar aan de andere kant ben ik ook hartstikke trots op wat we met z'n allen hier bereikt hebben bij de club. Mooi voetbal gespeeld, mensen vermaakt, spelers beter. Maar dan in wat er dan in de laatste dagen is gebeurd, dat gooit er wel een smetje op, ja. Heeft dat nou ook een beetje de overhand, dat gevoel? Nou, misschien nu op dit moment zo van, ja, jammer. Je ziet die spelers voor het laatst, hè. Die zijn een hapje wezen eten met elkaar zo. Daar was ik bij. Ja, dan vind je dat niet leuk. Maar als ik straks weer naar huis rijd en ik ben thuis en ik kijk erop terug en ervan uitgaande dat we gewoon normaal in de eredivisie blijven, dan ben ik wel heel trots eigenlijk. Dan overheerst dat wel. De aanleiding en de intimidatie en bedreiging, daar is deze conclusie, daar is dit het gevolg van. En voelt dat dan als toegeven aan terreur? Ja. En dat is geen goed gevoel? Nee, ik vind het schandalig. Nou, dat was één moment heel beangstigend. Dat was het moment dat Lodi Roembiak tegen mij zei. Ik stond aan de tribunekant van het veld. En dat die zei van trainer, je moet over het hek heen, achter die dugout. Je moet de businessruimte in, want ze komen eraan. En ik zei nog van ja, dat zal wel. Hij zei, nou, ga maar. Dus ik begin over het hek te stappen. Toen zei die trainer, je moet niet wandelen. Je moet hardlopen, want ze zijn er bijna. Dus ik moest op mijn 56 jaar een trap hard oplopen om bij een stel mensen weg te blijven die je misschien wel wat aan willen doen. Dus dat vond ik een heel vervelend moment. Daarna ben ik er denk ik heel rustig onder geweest en heel nuchter onder geweest. Die dingen... Maar op dat moment voelde u zich wel degelijk bedreigd? Ja, dat was zeker zo. Want je komt hier binnen en dan draai je wel een deur op slot. Maar waar ik overheen sprong als ik 56 ben, dan kunnen hun ook overheen komen. Dus ze kunnen hier ook achterna komen. Hè? En dan ben ik voor de duivel niet bang. Maar tegen 40 man, dat wordt wel wat moeilijk hoor. Dan zeg je van oké, wat gaat er morgen gebeuren? We moeten naar Utrecht uit. Als we hier voor gaan staan en Dwight moet instappen en er staat hier weer een kolonne mensen van alles te doen. Wat heeft dat voor impact op de groep? Dan komen we bij Utrecht uit de bus. Dan komen we na de wedstrijd. Als we gewonnen hebben, is het dan afgelopen? Nou, ik vraag het me af. Als we verliezen, wat gebeurt er dan als Dwight hier uit de bus stapt? En dan kijk je elkaar aan en dan heb je dat net allemaal besproken. En dan denk je, ja, wat heeft dit voor consequenties? De agressie van een groepje, die was zo groot en zo... was echt beangstigend. Ik was echt bang dat ze Dwight iets aan zouden doen, fysiek. Wij hadden zo gehoopt dat we van AZ gewonnen hadden. Moet je nagaan praten over Cambuur die dan even wint van AZ. Nou, dat gebeurde niet. Dat werd 0-0. En toen was het van, wat moeten we nou doen? Hè? Dus als je dan veilig bent, is het makkelijker om het bekend te maken. Dat dachten wij. Maar er waren ondertussen ook zoveel speculaties aan de gang dat... Nou, ik zal één voorbeeld geven. Mijn staf die vraagt mij van, ik hoor dit en ik hoor dat. En dan komt de volgende binnen, ik hoor dit. En die geruchten zijn wel heel erg sterk.
ja, daar moet ik op gaan antwoorden. En dan moet ik eigenlijk om een leugen om eigen bestwil, noemen ze dat geloof ik. Nou, maar daar had ik helemaal geen zin in. Dus toen ben ik ook richting Gerald gelopen. En Gerald had eigenlijk hetzelfde gevoel van ja, de geruchten zijn zo sterk. Dit kun je bijna niet nog een week, want daar ging het op neer. Hè? Want daar kwam het op neer. Als je dinsdag bekend maakt of woensdag bekend maakt, dan zit je op de wedstrijddag en op het resultaat van zo'n wedstrijd. En dan moet je daar al bijna weer een week gaan verlengen. En dat vonden we eigenlijk allebei niet goed. En dan hebben we gezegd van laten we maar doen. Maar daarbij wel in rekening houdend in het achterhoofd van dat het misschien dit soort taferelen zou kunnen opleveren? Daar denkt toch echt geen mens aan. Of wel, hè? Gewoon het feit dat je wel weet dat het gevoelig ligt. En bij sommigen misschien wel iets meer dan gevoelig. Maar niet zo massaal en zo agressief. En, dat had ik niet op gerekend. En nou één zin in de ik-vorm. Ik vind het ontzettend jammer dat het zo gelopen is. Ik had het heel graag anders gezien. Heel jammer. We hebben een ongelofelijke prestatie geleverd met z'n allen dit jaar. Hè, door zulk voetbal te spelen. En dat gaat niet zomaar. Er zit zo ongelooflijk veel energie en arbeid zit daarin. En dat we gewoon dag en nacht betrokken zijn geweest bij deze club om dat tot een succes te maken. Hè. Ja, dan had je gewoon op iets meer krediet gehoopt. Hè, van wat we hier hebben neergezet. Hartstikke mooi, uit mijn contract, je gaat wel. Misschien is dat dromen, dat weet ik niet. Maar daar hadden we meer op gerekend. En dat het niet zo uit de klauwen zou lopen. Ja. Dwight Lodewegers begint takom seizoen 30 kilometer verderop on een nij avontuur. En jouwt nou bij Cambuur het roer oer aan assistent Henk de Jong. Nee goed, Njogenier, Flitter Friesland, bronwachtcommandant Johan Postma. In zijn ambtsperiode maken er 2 grote bronnen mee. Die in het winkelcentrum van Bilgaard in 2006 en kwartlie nog de bron op de kelders in Ljouwert. Bron met een grote impact. Ook grote impact hier de regionalisering van de bronwacht. Zo'n in januari zijn alle Friese korpsen geervoegen tot één organisatie. Een project dat Postma als heegste baas loeken moest. Ik had het een bijzondere bron van wat meer wil opvoeren toen is de bron in Nederland heel veel winkelcentra al. Daar hebben we toen ook wel wat onderzoek naar gedaan. Maar de impact wat meer wil, ik weet het toen nog net zo heel lang. Ik vond de impact, ik merkte wel dat een heleboel dieren in de maatschappij eromheen. In Noord, maar er zijn heel veel mensen die het Bilgaard toch als een soort ontmoetingscentrum zeggen. Nou, het is toch een tijd lang had het door voordat we echt hier weer als winkelcentrum. Dus de impact wie wel heel groot. Maar er is toen wel een hele nijsleep van West. En daar moest ik wel even om wennen toen ik vanuit het westen kwam. Daar is meer, nou, daar hier was zoveel bron, ik van dit soort omvang. Toch altijd wel bij beroepskorpsen werken mij een liedse vrijwillige zeg maar, groepen bij. Dus wat voor mij wel echt, nee, Ljouwert werkt nog wel beroeps met vrijwilligers. Maar zeker als regionaal commandant weer toch wel bijzonder in Friesland dat er een hele soort vrijwilligers zijn. Het vreegt een oren manier van leiding. Ja. Als je al je beroepshaar, dat is eigenlijk een normale ambtelijke oorstelling. En bij vrijwilligers dat gaat toch vanuit een hele hege mate van belutsenheid. Mensen willen dat graag doen, maar ze doen het er wel bij. En het is ook wel vanuit een hele sterke passie. En ja, bijna, ik wil net zeggen hobbymatig, want het is net zo. Maar het is wel echt, je moet ze op een oren manier benaderen al je zaken van zo willen. Zeg maar. Wat ik wel een beetje nuanceren, want we werken eigenlijk al jaren als in een brandwacht, operationeel. Dus voor de brand maakt het er niks uit. We in 2006 hebben we Bilgaard, een heel skoftlien. Daar had heel Friesland stint op lust. En datzelfde is voor de brand onder de kelder zit het ook onze west. We werken, als de brand weer werken we altijd alles in een brandwacht. De essentie van de regionalisering is eigenlijk dat we er in een bedrijf van maken. Dus het gaat meer hoe waar betaalt het mijn salaris, hoe gaat het met de centen en huisstijl en dat soort dingen. Maar eigenlijk als brandwacht, als operationele brandwacht, werken we al hier, sinds ik hier ben, werk je wel eens in een brandwacht.
Zo werd het omgekeerd. Hoe het in de brandwacht, dan krijg ik goed opleide mensen. Weten ze wat ze doen moeten en word ik fatsoenlijk behandeld als het om de orde taken gaat. Nou ja, en daar willen we absoluut wel stappen in zetten. En dat is soms het voordeel van een grotere schaal en dat je wat robuuster organiseren kan. Ik ben al lang blij dat mensen, dat zien we van boeten in ieder geval, nou, we hadden er niks van merken. Want dan ben ik al, en dan in de winkel gewoon niet blijven. En ik hoop dat de mensen zelf van de brandwacht steeds nou weer merken dat een aantal zaken en dat we die nou makkelijker oppakken kunnen of beter oppakken kunnen. Het is wel een heel raar gevoel, want er is natuurlijk een man omkwam. En dat is wel een hele close call in de zin dat de mensen er bijna bij was binnen. De centralisten had de betrokkenheid nog een tijd op de lijn gewoon. Dus ja, het is wel een operatie. We hebben de mensen een gevoel oorhouden van we hadden er heel lang voor oefenen, we ben hier voor opleid en dan krijg je op dat moment, dan lukt het net. Op het moment dat het gebeurde, kwam toch wel wat kritiek op de brandwacht. Hoe ging je daarmee om dan? Is dat dreig of vind je dat jij dat erbij? Nou ja, ik denk dat dat erbij is, maar ik zie ook wel wat voor impact dat het op mensen kan hebben. Er is hier een behoorlijke prestatie leveren. Mensen gaan zich enorm inzetten om hier het verschil te maken. Ja, en dan komt het doen. Als er kritiek op komt. Maar ik vind wel aan de andere kant dat jij er ook wel bij. Ik vind ook dat mensen kritisch zijn naar hoe we ons werk doen. Ik vind dat we als Friesen en als brandwacht wel wat meer zien laten met wat we al kennen, wat we al doen. Want ik denk dat hier in Friesland een boel goede dingen gebeuren. En dat wordt net altijd zo in de rest van het land het verzet. Dus wat mij betreft zou het al wat meer in de etalage maar en weer mij best wat meer vierwijzen op wat we hier bereikt hebben. Johan Postma wordt een van de kwartiermakkers die de nieuwe landelijke meldkamerorganisatie opzetten moet. Jan en Trienke wijnen er het langst. Ze willen net voort, maar willen echt net in een vertutte buurt wijnen. Boppen dat, Sjot Trienke hield iets minder. De bewoners van de Beverhokken in Rusterveen zijn al 2 jaar aan het strijden met de WSA, de Wenningstichting 8 Karspelen, die er nieuwe wenten op haar wil. De WSA onderneemt geen verdere stappen en de bewoners zijn wacht zit echo. Maar hoe lang kan Sox nog teruggaan? In en om me hoes had het al jaar van mekaar. Ze komen bij me hoe de vlier, maar in de door ik net bij me plat. 2 lien maak ik voor het Nijs een reportage doet de bewoners in verzet gingen en zo'n die tijd liep het er net een soort verloren. Wat dreeuwt harden in het verzet en waar bindt deze mensen? Joet ben ik bij Jon en Trienke van nummer 62. Ze wegen hier al zo'n 40 jaar en binden maar de oudste bewoners. Maar voor hoe lang? We zijn altijd heel tevreden geweest. En ik hoop het nog wel even vol te houden. Ja, kijk maar steeds. Leeftijd begint op laatst wel een rol te spelen. Het is 1967 ben we hier komen te wijnen. Een mooi skoft, hè? Ja. Er zijn heel wat soort hoesjes dat nou binnen. Litser. Ik voorstel dat we een keer van fjouwer bij fjouwer. Ja? Ja, en door weer kwam te wijn, kwam je een huishouding uit de 4 binnen. En die winnen met zo'n mensen hier in winnen. En die gang hier eruit, zaten wij er doorheen komen met 2. Dus vroeger hadden deze huizen heel wat beleefd. Wat maakt het tussen huizen nou zo speciaal? Smout, gezellig. En ze zijn altijd warm geweest. Alleen de gezinnen die beginnen nu te tocht zien. Maar voor de rest zijn het altijd warme huizen. Alleen de namen weer nooit leuk. Nee, Beverhokken. De Beverhokken. Nou, dat had een speciale reden hoor. De Wan en de Vlier, die bestierden vroeger het strieplaten. En er weer de boerdemuren en dan kwam er isolatie. En dan kwam van die dikke streepplaten van zo'n 8 centimeter dik. En dan zijn de strieën daar brand, maar die weer net in de brand te krijgen.
En je kon er een spieker in vastlaten. Dat is lekker wit hout. Zeg maar, dan teken dat mijn vrouw het gezichtsvermogen heel hard achteruit rent. Die mag de woord herkennen. Ja, die zegt me hier nee, niks meer. Er wordt nog geen 20% meer. Dus dat zit er wel bij. Ja, en dan is zijn huis gelijkvloers is wel ideaal. Maar dat is zo gevaarlijk geweest dat hij nog traprennen moest. Dus ze had iedereen wel wat erbij. En horen redenen, want nou, dat is Haag niet. Maar ja, ik ga naar Haag om me door. Dat die ik altijd. Maar de regen wel vast ik niet meer. Als die dreiging er weer, dan haal ik de Hagen er bijvoorbeeld uit en zet er een schutting daar. Dan heb ik daar aan. Maar ik vind een schutting lang zo mooi net als een Haag. Je zit er wel in de onzekerheid, dat is wel. Maar iedereen gaat daar een dag voor hemzelf. Iedereen had aan zijn eigen reden. Om voort. Ja goed, het is degene die zien protesteren. Altijd net leuk. Want de groepje wordt steeds lutser. Nou, en dat is de opzet van de Menningstichting. Wie had toch de langste adem? Dus. Ik weet net hoe lang het wordt. En hoe lang ik hier zit. Ik hoop je nog lang. Maar ik kom net op een beurt te zetten, werd alle keer om me heen vertrekt. En morgen het slot van deze riege. Jappie Bosma is al verhuizen. En morgen zit je direct aan deze tafel Riekele Heida van de Wenningstichting. De laatste jaren hoorden wij u meer en meer dwanden met het behoud van uw Frieske landschap. Nijbouw is nedig, maar dan wel het liefst maar respect voor de bestaande omjouwing. Aan tafel Bouke Tuinstra van TWA Architecten. Hij zal het dagen trok dwanden met het creëren van nijgebouwen in passende stijl. En uw eigen zaakkundige Steven Sterk. Welkom, heren. Ja, Steven, om het daar uit te zetten, het Frieske landschap. Dat gaat daar aan het het. Ik zal dus zeggen, als ik door Friesland rijd, dan heb ik zo'n trend in eigen. Want? Van dingen die het zo fout binnen. En soms zit ik zoveel rare woorden daarin. Omdat ik zo denk, nou, hoe krijgt het voor elkaar om zo verschrikkelijk te bouwen. Want het Frieske landschap vergriemd? Friesland wordt, ja, vergriemd voor een groot pad. En is voor pad vergriemd gewoon heel verkeerd te bouwen. En je kunt maar hetzelfde geld heel mooi bouwen. Maar ben wij u daar met uw allen nog bewust van? Nou, te viersten te min. Het komt misschien een beetje, maar viersten te min. Als het dat er Friesland bouwt en hoe er in Friesland bouwd is. Ik hoef je maar even dichtbij om Friesland Blitzaat te zien of Zuiderborn. Het is een Gries. Ja, echt? Ja, het is een Gries. Kom nog eens nog een voorbeeld van die archivage. Nou, een van de Blitzaat, nou ja, de Smellingelaan heeft het patent op verkeerde dingen. En een van de dingen die we eigenlijk zijn is het de Veenhoop, wat ik wennen heb. Ja. En dat is een prachtig liefdedwarpje. Dit is het. Dit is Deel van de Veenhoop. Wat skokkerig, komt van Google Street View, maar Allah. Ja, het is behouden omdat het eerste vier van het centrumlijn dus heel lang net bouwt. Maar dit is echt zo'n lintwarp. Dit is toch prima? Ja, dit is de dwaan. Dit is prima, staat het jet. Maar dan heeft men 20 jaar te bek, zo'n beetje hier, krijgt een soort, ik zeg al dit soort DDR-parkeerplein maken. En dat het de sfeer van het dorp eens vergriemd. En dat hoeft niet. Nee? Nee, dat hoeft niet, dat ken oors. Maar je maakt die auto er ergens kwijt? Ja, maar dat kun je als oors oplossen. Oké. Je kan er of onder de grond of je kan niet ook in het huis. Maar als je in het midden van het dorp is een parkeerterrein, waar elke in op uitzocht, dan is het centrum van het dorp een parkeerterrein. Nou, ik denk dat net als toch een parkeerterrein wen je worst. Nee, dat vond ik zeker niet. Tuinstra, jou als architect, jou ben hier al heel lang met dwanden vanzelfs. Ja, Steven, die grieërs ervan. Het grieërs te mooi. Wat vind je dan van bijvoorbeeld der... Ik kan me dat heel goed voorstellen. Er is niet goed geluisterd en niet goed gekeken naar de kwaliteit en de kenmerken van de plek. Lintbebouwing, dat is een prachtig thema om daar ook nieuwe gebouwen neer te zetten. En je moet kijken naar hoe je een huiskamer voor het dorp maakt. En dat is inderdaad geen parkeerterrein. Dus dat kan anders en dat kan beter. Maar ik kan me echt vaststellen, nou laten we het parkeerterrein even los. Maar architecten die willen haar graag profileren. En bijzondere creaties passen natuurlijk lang net altijd in de bestaande omjouwing. Je moet ook niet elke keer iets heel bijzonders willen maken. Soms is gewoon goed genoeg. Bescheidenheid is. Maar architecten, dat ben toch kunstnis? Ja, nee, maar je werkt wel als kunstenaar, als architect in de openbare ruimte. En die is voor iedereen.
Soms mag het heel bijzonder, maar als iedereen staat te schreeuwen, dan hoor je helemaal niks meer. Ik denk dat de architect zijn ego hielden had. Dat er een soort ding voor de architect komen moet. Hij moet zien naar het landschap. Wat past er? Nou, soms past dit en soms past dat. Ja. Oké, nou een heel mooi voorbeeld daarvan is Halm. Ja. Want? Nou, er is schoon naar de omjouwing, hoe het bouwt is. Schoon naar het terp. En er is mij, waarom houdend heet, werken in een materiaal. He, het is donker. Dan kan je er ook een heel PS oranje dingdeel zetten. Met rutsies en dat als een, nou ja, een vlag op een strandprem zit. Maar hier is heel goed naar de omjouwing zien. Het is toch een heel groot project. Oké, we hadden er beelden van. Laten we even zien hoe dat er dan precies uitziet. Het is nu zo dat als er een aantal mensen minder worden, dat als je nu zou blijven uitbreiden aan de buitenkant, dat je eigenlijk de binnenkant leeg trekt. Dan krijg je een soort lege, rotte kern in de binnenkant van het dorp. Dus de opgave ligt juist aan de binnenkant. Eigenlijk is dit complex zoals we dat hebben ontworpen nog een soort knipoog naar die situatie. Dat hier een grote staat stond en met veel ruimte eromheen. Dus we hebben nu ook weer een heel compact complex gemaakt. Net zoals Offega staat destijds op die oude historische plek op de terp van Halm. Dat vind ik eigenlijk ook een mooie, dat zo'n ontwerp eigenlijk vertelt. Het vertelt iets van oude situaties en het wekt daardoor ook begrip. Dus als mensen hier lopen en ze vragen van, nou, waar komt die oude muur vandaan, dat daar een verhaal achter zit. De kleuren die je ziet, dat is antraciet, bijna zwart, rode pannen, hout. Dan zie je dat dat juist de kleuren zijn die ook in het dorp voorkomen. Dus door je oogharen heen past het juist wel heel erg bij het dorp. Dit was een verpauperde plek. En heel veel dorpen hebben van dat soort rotte kiezen, zou je kunnen zeggen. En juist die rotte kiezen, die plekken, die leden zich heel goed voor dat daar waar je nog moet bouwen, om dat daar te doen en tot verbetering van de dorpen te komen. Op die manier ruimtelijke kwaliteit te kunnen maken. Ja, Tuinstra, dit project in Halm komt van jouw bedrijf, jouw compagnon. Heb je hier nou een soort reacties op gekregen, hier in Halm? Dit is een project waar we erg veel waardering voor gekregen hebben. We hebben de Vredeman de Vries prijs daarvoor gekregen. En het is inderdaad, zoals gezegd, je moet gewoon luisteren naar de kwaliteiten en de wensen op een plek. En daar iets toevoegen wat past. Wat misschien wel anders is dan wat er ooit gestaan heeft. Maar wat de plek ook leesbaar maakt. Wat iets vertelt over de plek. Waardoor mensen begrijpen hoe een dorp of een plek is ontstaan. Ja, want je bent er altijd de chaîne naar de omjouwing. Altijd. Je kunt best de keuze maken om daar iets heel anders te gaan doen. Om contrast te maken. Maar niet altijd. En doe dat heel bewust. En het heeft ook met de functie te maken. Kijk, dat een museum of een stadhuis er bijzonder uitziet. Prima. Maar als elk afzonderlijk bedrijf staat te schreeuwen van kijk naar mij. Ja, dan krijg je een situatie zoals in Jouweren. Waar het een kakofonie van gebouwen is. Nog een paar beelden die het goed slagen binnen is bijvoorbeeld Lusses. Daar hebben we foto's van. Ja, dit is een heel kleinschalige ingreep. Het zijn een paar woningen in een klein dorp. Maar hier stonden jaren 70 seniorenwoningen. Als je niet naar het kerkje keek, dan had je geen idee waar je was. Dat kon Stiens zijn, dat kon Drachten zijn, dat kon Spijkenisse zijn. De kwaliteit van zo'n dorp en het onderscheidend vermogen van zo'n dorp zit in de eigen identiteit. Ja. En die moet je proberen te versterken. Zeker op zo'n plek naast de kerk, het hart van het dorp. Nog zo'n foto, dit is weer Lusses natuurlijk. Nog een keer een foto van Ljouwert. Ja, het kan dus ook grootstedelijker. Dit is aan de Oostersingel in Leeuwarden, net buiten het centrum, aan de overkant van de gracht. Ja, vlakbij Triater volgens mij. Naast Triater. Veel mensen vragen wel eens hoe wij dat gebouw verbouwd hebben, terwijl het volledige nieuwbouw is. Mensen denken dat het er altijd al gestaan heeft. Terwijl het toch een behoorlijk grootschalige ingreep in de binnenstad is. Maar het voelt goed. En het maakt die stedelijke ruimte, die openbare ruimte goed. Het is prachtig, Arjen, maar het is, ik zei, dit soort projecten die het mooi bouwt, dat verzinnen ik waarom. De grachtenpanden in Amsterdam, die staan er nog. Dat heeft een heel soort deelkassen, maar heb ik 300 hier, maar die hebben we er nog mee. Maar sommige gebouwen hier in Zantig, hier in Zantig treurigheid, die worden sloopt. Dus een heel soort kapitaalvernietiging. Dus mooi bouwen is ik een soort kapitaal van de toekomst. Dus spaart een heel soort geld mee. Mooi is duurzaam. Ja. Oh ja. Is er dan ook wel eens Tuinstra van dat je zegt van naar Rietroos provincie heen en denk van als ik dat gebouw zocht, dan ben ik werkelijk mijn handen beginnen te jokjen. Nou, er zijn plekken die zijn zo mooi dat je denkt van dan moet je of afblijven of iets heel moois doen. Iets moois toevoegen, dat kan. Er zijn ook plekken die... maar echt een heel lelijk gebouw. Nou, een lelijk gebouw. Er zijn plekken, ik vaar wel eens over de Dokkum E. Als je Dokkum binnenkomt, dan ga je door allemaal achterkanten van bedrijfsgebouwen. Dat is geen mooie entree van een stad. Terwijl je toch daar je gasten verwelkomt.
Als je doorvaart en je komt bij het Dokkum Grootdiep, ja, daar staat een prachtige steenfabriek. Disse? Kijk eens. Daar is hij al. Eerstrum, bij Eerstrum is dit. Ja, dat is een van de meest karakteristieke gebouwen van Friesland, zou ik bijna willen zeggen. Maar, in ieder geval de mooiste schoorsteen. De mooiste squast hier, maar wel verder heel lelijk. Als je echt goed kijkt, het staat op instorten. Oké. En dat moeten we met z'n allen niet laten gebeuren. Ja, Steven, ben we nou eigenlijk, hoe zit Friesland er eigenlijk op nou? Ben we goed bezig verder? Of? Ja, het begint staren te verhoren. Het besef komt tot te komen, hè, dat met landschap dat het dus kapitaal is. Dat we daar voorzichtig mee wezen moeten. We hebben heel veel dingen die in die ijs onherstelbaar binnen. De kerstdracht net helemaal slopen. Dat giet ik wat te vier, maar misschien wat negatief. Maar er zijn een heel soort verschrikkelijke projecten gebouwd die heel bepaald best hebben van Friesland. Industriegebieden die oerdel poorten binnen en die lelijk binnen. En wil maar een hoop spreken dat het nou beter wordt. Dat het met dit soort besef, dat dus kapitaal is. Ja. Net alleen het landschap, maar de dorp en de stad, dat is dus landschap. Dus we moeten heel voorzichtig mee wezen. En dan even heel kort, daar is een boek geschreven, toch? Daar ben bezig met een boek derde ik bedwandel met een boek over Utrecht. Nee, architectuur in Friesland. Dat stiet me heel net de volle credits, net zelfs geschreven, maar er was een boek derde over Utrecht. Over nijbouw, architectuur binnen de bestaande omjouwen. Ja, Ria Kraai had dat geschreven. Dus en wanneer komt het uit? In september. Oké, nou, we zullen het absoluut lezen. Tegen danken voor je komst. Ons vier morgen vanzelfs weer een nieuwe aflevering van Bient. Dan zullen we onder oren praten over motocross. Nou, daar is een keer weer naar het Frieske Nijs. Voor nu nog een hele gezellige jong dag.